bij mij in de studio. So Dimitri op, een goedemiddag. Goedemiddag. Ja, nou, we zien de laatste tijd nog wel eens, hè? Ja, als slaan jullie me weg, ik blijf hier. Ja. Nou, je bingo-schijf de hele week geweest. Ik voelde me een bingo-schijf. Ik kon echt niet slapen. Ik kon niet draaien, ik kon dit niet doen. Ik was echt een schijf geworden. Heb je reacties erop gekregen? Vind ik wel even leuk. Op mijn schijf, bedoel ik. Op jouw schijf, ja. Jouw bingo-schijf. Op jouw keer op keer. Ja, zeker. Ik kreeg heel veel reacties van verschillende kanten. Van kanten die ik niet ken. En dat was wel leuk. Oh, mooi. Nu langzamerhand gaat je kindje de wereld in, zoals dat heet. Ja, mooi. Ik ben er blij mee. Ja, zeker. Ja. En zelf ben je alweer druk met ook andere... Druk? Ja? Nou, druk niet. Anders ook in een drukkerij werken. Maar ik heb wel nu een project ben ik gestart. Ja, zeker. Alweer, ja. Er komt nu een nieuw nummer van me uit binnenkort. En ja, ik ben ook heel erg blij dat ik hele mooie videoclips en hele mooie producties kan maken. Want het is echt heel duur. Ja, dat zal. En zonder Tom van der IJssel had ik dat niet kunnen doen. Dus zijn zoon, Cornel van der IJssel, van mijn sponsor, zeg maar, die helpt mij zeg maar, om mijn projecten te voltooien hoe ik het wil. Die draagt jou een warm hart toe. Ja, ik heb nooit een grote steun gehad in mijn leven. Mijn vader die was. Ik had een hele moeilijke jeugd gehad. En mijn vader, dat was geen vader eigenlijk. En als ik bijvoorbeeld iets nodig had, of ik kreeg een klap op mijn kop, of ik moest naar mijn kamer toe. Ik had echt geen steun, helemaal niks. En nu heb ik het gevoel met Tom van der IJssel, tweewielers, zijn zoon, dat ik naar hem toe ga en ik zeg, ja, ik wil dit project, zou je me kunnen helpen? En dan kijkt hij me aan. En dan glimlacht hij naar mij en dan zegt hij, kom voor elkaar, Dimitri. Doe het maar. Dus nou, ja, zonder hem zou ik... Was het niet gelukt? Nee, was het niet gelukt, nee. Ja, maar ook een goede band als ik dat dan zo hoor. Ja, het is een prachtige kerel, ja. Ik ken hem al van vroeger toen ik in een Grieks restaurant werkte. Toen kwam hij daar eten. En daarna kwam ik bij hem aan de overkant wonen, op de Laan van Nieuw-Guinea. En zo zijn we een beetje meer naar elkaar toegegroeid. En zonder Cornel, ja, dan was ik niet, had ik niet hele mooie producten gemaakt. Kunnen maken, ja. Hey, en je maakt veel meer, je bent veelzijdig, want nu ben je er voor een gedicht, hè? Een klein gedichtje. Ja. Zal ik de muziek alvast starten? Want ik had zo'n lekker muziekje. Ja, mag doen wat jij wil. Nou, dan doen we eerst de jingle. Recht voor de Raap en Alterem. So Dimitri op voor Bingo FM. Jij bent hier. Ik open de poort. Ik open de poort van mijn zelfgemaakte slot. Ten neergeslagen liep ik rond. Mijn hoofd gebogen, gericht naar de grond. Elke afstand is symbolisch. Eén gedachte is genoeg. Ik overbrug de zee, het water. Ik weet nog goed wat jij me vroeg. De eenzaamheid die ooit bestond, bestond niet meer toen ik je vond. Dus nu je hier bent, zo dichtbij, blijf dan hier. Jij bent hier bij mij.